Morgen om 12 uur worden de eerste bezoekers verwachten. Vrijwilligers binnen zo'n 10 dit waanden met de opbouw. Maar in oor binnen er zo'n 230. Maar er moet nog een soort dien worden. Heel veel kleine dingetjes. De hekken moeten nog allemaal worden afgemaakt. En we gaan ook de hekken mooi maken natuurlijk. Nou ja, alle podia moeten worden afgebouwd. En alle vrijwilligers moeten weten wat ze gaan doen. En ja, er moet nog wel wat gebeuren, ja. Hoeveel van het hele recreatiegebied broeken je hem al net? Groene Ster is ontzettend groot. Echt heel groot. Ik schat in ongeveer 1/3 van het totale gebied. 22 bands en acts komen er. De Frieske inbreng bestaat onder oren uit bands, dichters op muziek, een Frieske fluisterbosk en Frieske plaknam. We hebben gekozen om dorpsnamen te gebruiken voor onze podia, voor onze belangrijke plekken. Zodat je bijvoorbeeld kunt zeggen, we gaan naar Mr. en Mississippi, want die spelen in Bontebok. Want met Welcome to the Village, de naam zegt het al een beetje, proberen we eigenlijk een dorp te bouwen. Dat is meer misschien een metafoor voor hoe we werken, maar ook eigenlijk voor hoe we het neerzetten. Want uiteindelijk is het een festival ook een klein dorpje natuurlijk. Hoe heet het hoofdpodium? Het hoofdpodium heet Bontebok, of Grote Gast. Uit respect voor de natuur en om Takkemier weer welkom te wezen, staat dwarsomheid heeg op het programma. Borden, objecten en zitplakken binnenmaken van recyclehout. Er binnen zo'n 100 pallets ophellen uit heel Friesland. De Groene Ster had van nou al een vast drinkwetterpunt. Maar bezoekers kunnen dit weekend een watertaapje uit kunstobject De Bron. Het is een ingewikkelde manier om een glaasje water te tappen. En eigenlijk ook, het is het kraanwater. En voor ons eigenlijk de bron, zoals dat vroeger was natuurlijk. Ja. Dus ja. Ja, veel filosofisch hoeven we het ook niet. Nee, het is eigenlijk, je kan er heel veel aan ophangen. Maar het is ook gewoon een funky ding om te zien. Ja. Dus dat is natuurlijk ook de bedoeling. Welcome to the Village begint morgen om 12 uur en is om te 9.